Dan kan ik een beetje gebruiken voor die ijzeren. Oké. Dat is wel lekker, dat is wel sneeuw. Geen dat voor jou. Oh, nu gaat het ook wel in. Maak los. Maak los, er zit gewoon een metalen dingetje. Die krijg je niet zomaar los, hè? Nou, maak los. Heb ik een gereedschap voor nodig, zo'n tandetje. Kijk, het is... Je hebt toch je tanden? Nee joh, dat is een heel gebit gaat eraan, man. Maar dat is niet. Ik ben blij dat ik de tanden alleen maar tandsteden op te bewijzen elke keer. Dat is een heel gebit. Nee, ik wil beter niet. Heb je niet even een tandetje of zo? Of een schroevendraaier? Hallo? Ik spreek heel goed. Ja hoor. Ik spreek